daar zijn we weer. We hebben even pauze genomen. Weer. Randy. De reuzenspin is daar. Maak maar een filmpje van mijn benen. Nee, van de reuzenspin. Kijk, dan laten we de spin maar zien. Mijn moeder is op tv. Wow. Ga je die dan op YouTube zetten? Ja. Hoor je dat geluid van dat schaap? Een medaille op je kop. Dit is de reuzenspin. Kijk maar goed. Zie je hem? Dit is de reuzenspin.